5 jaar na de dood van Willem Breuker in 2010 lanceerden wij de website www.willembreuker.com op 4 november 2015 in het Bimhuis, waar Willem medeoprichter van was en dat sinds 2005 gevestigd is in het muziekgebouw aan het IJ, dat door de ijzeren wil van Jan Wolf, jarenlang lid van het Breuker Collectief, er gekomen is. Een site vol Willem Breuker Collectief, interviews met en over Willem, documentaires vanaf 1968 over het collectief, maar ook composities voor andere muzici. Deze avond werd gepresenteerd door Sievert Verster, directeur van het orkest van de 18e eeuw, maar ook jarenlang voorzitter van de stichting Het Willem Breuker Collectief uit de 20e eeuw. Een tijdsbeeld van de jaren 60, 70 en daarna. Hier volgt een verslag van deze avond. Een klein uur met die fragmenten die ik gekozen had van de site www.willembreuker.com. Ook werd er live gespeeld door het collectief en andere vrienden, maar daar zijn geen opnames van gemaakt en dus niet te zien in dit verslag. Het eerste fragment, een initiatief van Sievert Verster met Willem Breuker voor een optocht door Amsterdam en een concert op de Dam voor honderden musici. Musica 85. In Dam Square, composer Willem Breuker mounted a specially built platform to conduct the 1,000 performers in his hymn, Musica 85. Paul van den Bos maakte speciaal voor deze site een biografie uit archiefmateriaal samengesteld. Hier volgt een fragment. Meer dan 50 jaar blies Willem Breuker alle lucht uit zijn longen. Met muziek laten horen wat je wil vertellen, daar ging het om. En als het om muziek ging die hem aan zijn hart lag, was niets te veel. Spelen, componeren, arrangeren, organiseren, bestuursfuncties, rechtszaken, zijn orkest en platenmaatschappij.
Ik moet er allemaal mee bezig zijn. Soms wil ik wel eens wat anders, maar dat lukt me nooit echt. In zijn werkkamer stonden meer dan 8000 LP's en 6000 CD's. Jazz, klassiek, smartlappen, avant-garde, opera, theater- en filmmuziek, alles van zijn orkest. In een apart kamertje stonden de partituren van zijn composities, die hij ook wel geamuseerd zijn kindjes noemde. Het zijn er meer dan 500. De eerste noten schreef hij op zijn 12e. Willem speelde saxofoon en klarinet, componeerde voor symfonieorkest, opera, theater- en filmmuziek, 48 scheepstoeters, een carillon, 3 draaiorgels. Maar het meest schreef hij voor zijn orkest, het Willem Breuker Collectief. Willem Breuker wordt in 1944 in Amsterdam geboren en groeit op in een arbeidersgezin. Met zijn broer en ouders heeft hij een sterke band. Al vroeg wil hij iets met muziek, wil pianoles, maar het geld is meer nodig voor schoenen of een jas. Thuis bespeelt niemand een instrument. Daar is alleen de radio, met de jazz. Louis Armstrong, Duke Ellington, Charlie Parker. Maar liever luistert hij naar afwijkende muziek die niet makkelijk in het gehoor ligt. Arnold Schoenberg, Edgar Varese of Charles Ives. Hoe kwam u aan die muziek? Welke muziek? Nou, de muziek, de mensenmuziek. Hoe kwam u eraan? Dat zat er gewoon in. Daar was niks tegen opgewassen. Dat was gewoon zo. Daar kon je niks aan doen. Wanneer merkte je dat? Oh, toen ik 4 was of 3 of weet ik veel wat. Wat gebeurde er toen? Wat hoorde je? Muziek was altijd aanwezig. Dat hield me bezig. Dat was eigenlijk het enige wat me echt interesseerde. Behalve later natuurlijk andere dingen, maar ik bedoel, muziek was er altijd bij. Ja. Maar hoe is echt het geobsedeerd door klanken en door muziekinstrumenten en door mensen die spelen, mensen die zingen, mensen die dingen doen met muziek. Dat vond ik wel wat, ja. De hele film van Paul van der Bos vind je op de site. In het hoofdmenu klik je Willem Breuker en dan klik Biography. Holland Festival 1981 in Carré, Amsterdam. Stuk voor 2 piano's en saxofoon door Reimer de Leeuw en Maarten Bon.
Op de avond in het Bimhuis speelde Reimbert de Leeuw het stuk Muziek voor Reimbert. Een stuk uit 1994. Een lichte satire op Reimberts eigenzinnige en beroemde vertolking van de pianowerken van Erik Satie. Han Benning speelde mee voor deze gelegenheid. Het hele stuk vind je op de site. In het hoofdmenu klik je op Music, dan Compositions Without WBK en zoek dan 2012 Music voor Reimbert. Jazz uit de Kroeg, een jazzcafé in Amsterdam. Han Benning, Arjen Gorter, Willem Breuker, Leo Kuipers. Ze spelen Heavy Days Are Here Again, compositie van Leo. Han Benning en Willem vormden ook The New Acoustic Swing Duo. Het duo reisde de wereld rond wanneer ze daar tijd voor hadden, zoals een paar keer naar Japan. De platenhoezen werden gemaakt door Han zelf. ...2011 interview met Jan Wolf. Na de dood van Willem, zomer 2010... en net voor de dood van Jan, zomer 2012. Voordat Jan initiator en vechter voor het bouwen van het muziekgebouw aan het IJ werd... was hij speler in het collectief, vanaf het eerste uur. Hoe kwam het dat jij daarbij kwam? Dat kwam omdat ik als hornist ongelooflijk nieuwsgierig was naar... alle andere muzieksoorten dan alleen de klassieke. En ik weet niet precies wanneer, ik denk dat het 62 geweest is, dat ik gebeld werd of ik mee wilde doen met een aantal muziekvakstudenten van het conservatorium en wat jazzmuzici. Er was een componist, daar had iemand een groot stuk geschreven en dat moest gespeeld worden. Nou, dat was heel normaal. En ik vond het ook heel leuk, omdat het avontuurlijk was. En zo heb ik voor het eerst Willem Breuker ontmoet. En ik was dus gewend in mijn klassieke muziekwereld... dat repetities allemaal keurig georganiseerd waren. En toen kwam ik ergens in een kinderspeeltuin of zoiets... met enorme rotzooi. En dat was voor mij ook al leuk en ik vond het al prachtig. En er waren wat vrienden bij... onder andere Hans Vonk, de dirigent, en Pieter Boersma, de fotograaf, die speelde toen cello. Ja, dus dat was toen het grote orkest wat Willem formeerde. Nou, ik heb Willem... Willem had dat orkest... Ja, Willem had dat bedacht, dat daar een groot stuk... En wat ik me nog het beste herinner, was natuurlijk de sfeer van... op een andere manier dan repeteren dan ik gewend was. Maar dat komt er toch op neer dat je een lessenaar voor je neus hebt met noten... en dat je dat speelt, want daar ben je voor gevraagd. Nou, er stond er in die partituur, of in mijn partij... en in de partituur van Willem stond een heel groot zwart kruis. En daar kwamen we dus, al spelend kwamen we bij dat zwarte kruis... En toen hield iedereen op, want toen, wat bedoel je daarmee? Toen zei hij, oh ja, dan mogen jullie allemaal spelen waar je zin in hebt. Dat was dus voor ons een soort van, maar hoe dan? Ja, dan mag je gewoon doen waar je zin in hebt. Nou, dat was een soort rare, ja, maar hoe dan? Ja, maar dat klinkt niet. Ja, nee, dat maakt er niet uit. En hij wilde dat we ontzettend van leer zouden trekken.
Dat we daar, nou, dat hebben we ook gedaan. Ja, dat heette toen het orkest 1966. Daar heb je ook nog een prijs bij gewonnen. We zijn toen op jazzconcours, Loosdrecht jazzconcours geweest. En daar hebben we gespeeld. Dat was een hoop consternatie, want het was natuurlijk heel veel free jazz. Dat is interessant, want Willem speelde daar inderdaad van die solo's die heel vrij waren. En hij speelde dat heel overtuigend. Dat was eigenlijk direct opvallend, dat als Willem die solo speelde op dat jazzconcours, dan... Nou, wat er nou in werkelijkheid op dat jazzconcours gebeurde, dat waren muzici die naspeelden wat de grote Amerikaanse jazz... dus de Sonny Rollins en nou, noem ze maar op. Dus Charlie Parker en de grote trompetisten, die werden allemaal nagespeeld. Nou, wat Willem doorbrak, was dat het heel spannend klonk, maar dat iedereen zag dat het niet genoteerd was. En dat het ook niet klonk zoals de improvisatie op dat moment. Dat was de maatstaf destijds. Ja, en ik vond het heel leuk om te doen. Het was op een zondagavond, herinner ik me nog. En ik woonde in de Tweede Helmerstraat. En in die tijd had je nog een melkboer die aan de deur kwam. Ja. En die melkboer die kwam elke dag bij mij aan de deur. En het was een beetje een tobberige man. En dan gaf hij de bestelling. En die maandagochtend na Loosdrecht kwam die man weer tobberig binnen en zei: ja, meneer, heb ik u misschien gisteravond op de televisie gezien? Ik zei: ja, dat was ik. Oh, zou u misschien met mij kunnen afrekenen? Want ik rekende 1 keer per maand met hem af. En hij dacht, die man die speelt zulke krankzinnige muziek, ik moet die man niet meer 1 keer per maand laten afrekenen. Ik moet nu mijn geld hebben. Willem speelde een tijdje in Criterion, in de bioscoop, als daar films gedraaid werden. Ja. Speelde hij tussen de voorfilms en de hoofdfilm, speelde Willem 10 minuten. En dan was ik altijd gefascineerd door zijn manier van spelen en door zijn gave vorm. Dat vond ik toen, want ik dacht, wat is er nu? En ik vond dat zelf toen een gave vorm. Want hij speelde dan wel heel wild, maar dan hield hij er ook weer mee op en dan deed hij iets anders. En het was altijd boeiend. Ja. Met andere woorden, later, toen ik met hem speelde in het collectief, heb ik dat geleerd, dat Willem van nature geen noot te veel wil spelen. Hij doet dat niet. En dat deed hij toen ook niet. In zijn solo's, in zijn manier van solo spelen, dus de free jazz, dus wat er in hem opkomt en de thema's die hij wil spelen, die speelt hij. Maar hij speelt ze nooit te lang. En dat is een rare uitspraak natuurlijk, maar dat is wel wat ik dus meer dan 10 jaar op allerlei podia in de wereld met Willem meegemaakt heb. Dat hij ook zichzelf afkapte als hij in een solo te lang vond spelen. Hup, stop, anders. Willem is natuurlijk een heel belangrijk componist en improvisator geweest in een periode dat swingen, wat er zo gepropageerd werd. En ja, dat moest het hebben. En als het de swing niet had, dan was het niet goed. Nou, dat was het einde van een tijdperk. Swing is natuurlijk een Amerikaanse uitvinding en het moet makkelijk zijn, de grote droom, de Amerikaanse droom. En het moet lekker zijn en je moet er ook een beetje op kunnen dansen. En dat was in die 60 en 70 jaren, waren dat de nadagen van het geheimzinnige ding wat ze swing noemden. En Willem die had daar helemaal geen belangstelling voor. Dat was ook helemaal niet nodig. Want parallel was er natuurlijk een hele eeuw Stravinsky en alles aan vooraf gegaan. En dan zit je in die... Precies. En je kwam in die 60, 70 jaren kwam je terecht in een muziekpraktijk van A, de swing was een aflopende zaak. Daar kon je niet langer mee doorgaan. En B, de gecomponeerde muziek begon te klinken... dat was zeer abstracte muziek aan het worden, alsof ze maar wat deden. En dat was natuurlijk een hele mooie combinatie van de free jazz, alsof ze maar zomaar wat deden. Ja. En dat was ook verbijsterend, dat als mensen zoals ik, die suf studeerden, stukken van Xenakis speelden, en die stukken die konden we goed spelen. We hadden eerlijk gezegd een trefkans van 85%. En een deel, dat konden we gewoon nog niet goed spelen. Nu kunnen de muzici dat wel. Die zijn er nu. Dus die ontwikkeling die was toen al ingezet, die gaat nog steeds door. En Willem speelde stukken en het klonk eigenlijk net zo als Xenakis. En dat is natuurlijk een jaar of 10, 20 is dat een heel interessant en ook
tot nadenkend stemmende periode geweest van wat zijn we nou aan het doen met die hele abstracte muziek en die free jazz. Nou, die combinatie, die heeft Willem uitzonderlijk goed toegepast in zijn collectief. Hij is echt een componist. Hij wil echt dingen samenvoegen. Dat is componeren natuurlijk. Dus hij heeft ook in zijn stukken geschreven wat hij schrijven wilde. Fragment uit een documentaire over het jonge collectief met interviews in amusant Duits. Eine Gruppe, die so Musik macht, wie ich mich das immer vorgestellt habe. Und zwar darum, dass wir als Musiker nicht nur Noten spielen, wo wir für gelernt haben, dass wir die spielen können, sondern dass wir uns selber, jeder sich selbst ausdrücken kann in der Musik. Also man ist nicht nur eine Maschine, die Noten, die ein Komponist auf sein Zimmer zu Hause ausgefunden hat, reproduzieren muss, aber man ist selber jemand, die sich äußert, die sich nach außen vertretet. Das ist das Wichtige. Und das ist, glaube ich, eine von den wenigen Gruppen, das Kollektiv, wo das auch so ist. Und darum spiele ich darin. In die Gruppe spielen ist eine Art Lebensweise. Ich weiß nicht, ob du das verstehst, eine Art zu leben. Ich glaube nicht, dass ich so viel musikalisch und musikalisch-sociologisch hineininterpretieren kann. Für mich ist es die Manier, worauf die Leute durch die Welt gehen, was mich sehr anspricht. Und eine Art Zusammenleben von 10 Leuten, die manchmal Monate zusammen sind und niemals Krach haben, das finde ich hervorragend. Das ist für mich das Wichtige. Man hat das Gefühl, und das ist auch so, wenn man diese Gruppe am Spielen sieht, das sind gute Freunde, die haben viel Spaß. Und das haben wir auch, aber wir haben nicht so eine Pfadfinder. Aber wir haben eine Sache, dass wir sind motiviert über dasselbe. Wir haben dieselbe Idee über wie Musik klingen sollte. Das sind 10 Leute, die sehr gut informiert sind über alles. Ich glaube, was wir passiert stehen in einander sehr Holland gut. und die ganze Welt. Aber wir sind nicht die Freunde, die immer so und zusammen und together. Wir sind, jeder arbeitet für uns selbst. Jeder macht was für sich selbst. Eine komponiert, eine spielt, hat eine Jazzgruppe oder so etwas. Jeder hat was für sich selbst. Und ich glaube, wenn es wirklich drauf ankommt, man kann rechnen auf uns. Ja, wir haben eine Verteilung der verschiedenen Sachen, die so passieren mussten. Das teilweise informell, teilweise verabredet. Es gibt bestimmte Leute, wie der Willem von Manen zum Beispiel, die ganz gut eingeführt sind in den Kontakt mit den Behörden und offizielle Sachen. Der Rob von Dürmen zum Beispiel hat immer viel gemacht mit der Buchhaltung und Sachen so innerhalb Holland. Ich habe viel mit dem Kontakt ins Ausland mich beschäftigt. So gibt es für alle Leute so ein bisschen. Der Leo Kuipers ist der Partner im BVH, der Plattengesellschaft. Und so gibt es eine Art Verteilung von den verschiedenen Sachen, die passieren sollen. Jeder nach seinen Kenntnis und Möglichkeiten. Die Aufbau, wie es funktioniert, ist, glaube ich, doch die große Kraft, die da ist. Das ist Willem Breuker, die seine Musikideen sehr deutlich in Form setzen kann. Er weiß von einem Programm, auch wenn jemand anders ein Stück komponiert hat, dann weiß er das so
baue, dass es wieder ein gutes Ganzes formt für das Publikum zum Hören und zum Sehen. Das ist ein sehr großes Talent dafür, die ganze Struktur zu übersehen. Dafür ist Willem notwendig auch. Ich glaube, dass Musik und Theater und alles, was man macht, auf die Straße gehen, spazieren, Kleider kaufen, dass das alles mit Musik zu tun hat. Mit das Leben hat es zu tun und das Leben hat alles mit Musik zu tun. Das ist, denke ich. Wir versuchen durch Disziplin zu treten, ich kann es gut sagen. Ja. Für mich ist Musik wie Leben und Atem und Trinken und Weiber und ja, das ist eine sehr elementäre Sache. Ein Solo ist ganz wichtig für mich, weil ich glaube, dass ich sehr gut spiele. Und ich mag es gern, Solo spielen. Ja. Das ist das Wichtigste für mich in dieser Musik. Wenn es kein Solo gab, dann war ich nicht mehr dabei. Ein Solo spielen für mich bedeutet alles von mir selbst, ist das gutes Deutsch? Ja. Von mir selbst zu zeigen. Alles, was ich habe und alles, was ich über Musik zu sagen habe, das kann ich in ein Solo machen. Und das ist auch das Einzigste, wo Musik übergehen soll. Und nicht eine Prüfung machen jedes Mal mit Studieren, üben, zu Hause üben und dann einen Zettel vor den Nasen setzen und dann nachspielen. Das kann jeder Mensch machen. Das kann jeder machen, verstehst du? Aber ein Solo spielen und die Musik von Willem spielen zusammen hat sehr viel mit die Leute selbst zu machen. Das geht, manche Sachen kann ich sehr gut spielen und andere Sachen nicht. Und ein anderer hat das auch wieder. Und das soll man entwickeln, das soll herauskommen. Und das ist auch, was überkommt zu das Publikum. Dass das über diese Leute geht und nicht onpersoonlijk nur über Töne. De hele documentaire staat op de site. Klik in het hoofdmenu op Music, dan Willem Breuker Collectief en zoek dan 1978 Documentary Mention muziek. Willem werkte, als het financieel even mogelijk was, graag met strijkers, de Mondriaan Strings. Hier op foto Laurie Tritton, Jan Erik en Eduard van Brechteren Altena en Vera Betts. Willem arrangeerde veel Kurt Weill en George Gershwin, beide componisten die men moeilijk vindt in te delen. Een fragment uit An American in Paris van Gershwin uit Klap op de vuurpijl in 1987 met de Mondriaan Strings en Vera Betts.
Op de avond in het Bimhuis speelde Vera Betts Fidget, voor haar geschreven. Willem uit de hoek van de geïmproviseerde muziek en Vera uit de klassieke vonden elkaar in de avant-garde en in humor. Het hele stuk vind je op de site. In het hoofdmenu klik je op Music, dan klik Compositions Without WBK en zoek dan 2015 Fidget. Ook koos ik een fragment uit deze repetitie met Gerard Bouwhuis en Helene Hulst op hun boot in Amsterdam. Hallo? Oh, woon je hier? Hey. Hey, ik was daar al aan het kloppen. Hoi Willem. Hi, hoe is het met je? Hoi. Ja. Lang geleden. Ja. Hey Willem. Hey, Gerard, oude reus, man. Hey, hoe is het? Ja. Hey, makker. Zo. Nou, het ziet er goed uit. Ja, voor een dag in de week, hè? Ja. Best. Nou, we moeten... Gaan we daar naartoe? We moeten Ja. daarheen. Nou, ga je gang. Ga maar voor. Als je het met z'n tweeën begint te studeren, dan is er soms eigenlijk geen touw vast te knopen in het begin. Je denkt, hé, waarom dit akkoord? Welke kant gaat hij nou weer op? Het duurt even voordat je eigenlijk alle bouwstenen in je hoofd goed hebt verzameld. En dan wordt het eigenlijk een heel flitsend stuk om te spelen en heel opwindend. Is het lastig? Ja. Voor piano wel, voor viool weet ik eigenlijk niet. Er zijn heel veel verschillende karakters naast elkaar. En in het begin denk je, de titel van het stuk alleen al, Zaagzusje Sonate. Ik dacht, ja, Sonatine. Word ik nu in het ootje genomen? En dan staat er ergens romantic with a lot of vibrato. Dus je denkt, god, ik moet mezelf een beetje belachelijk maken, bijna. En het staat er allemaal heel... gewoon opgeschreven, maar je moet de dingen hun eigen karakter geven. En sommige dingen zijn een beetje zeikerig of zo. Die moet je dan een beetje benadrukken dat dat dan een beetje zo is. Dus de verschillende karakters naast elkaar. En toen ik nog zag dat in het derde deel een ware kreeftgang was, dacht ik, ja, hoe serieus is dit? Een kreeftgang verwijzend naar Schoenberg. Echt een spiegel in het midden, dus tot daar loopt het en dan loopt het weer helemaal terug. En, ja, heel veel staat schots en scheef eigenlijk naast elkaar neergezet. Ja. En de verbindingen die je moet maken, die zijn eigenlijk aan ons. Ja. Die moet je eigenlijk over de kop draaien. Ja. Dus hoe sneller het kan. Het begin, ja, en dan helemaal gewoon alsof je een razende idioot naar de eind... Gewoon, ik dacht net te langzaam. Ja. Ik doe het even gewoon. En het is misschien ook wel aardig als je dus met dat gezeik van het derde deel, als je het zo hoep-tak, dat is dus kunst, dat is zaagzusjes in de kunst. En dan dus toep-tap, als een zenuwenleier. Ja. Dat was in de planning. Dat was in de planning, wat ging even. Het klinkt hier het einde, zeg, het hockey hier. Het hockey is hartstikke goed hier. Het klinkt fantastisch. Gaan we. Nog sneller. Okay. Als het kan. Jezus. Ja. Moet je een hoge metronoomcijfer neerschrijven? Oh, sorry. Nou ja, goed. Hou. Ta. Dan kun je dat heel erg breed en samen doen. Oh, graag. Ja. Ik dacht dat we dat een razende tempo, maar... Ja, maar het moet wel... Ja. En dan, dat mag eventueel ook weer langzamer, maar dan weer in het tempo. Hier. Oh ja. We gingen wel heel erg ver terug. Ja. Leuk stuk wel, Willem. Ja, jij moet het spelen. Ik niet. Het is wel een klauwen vol, hè, volgens mij. Ja, het laatste deel is behoorlijk aanpoten, ja. Maar dat is natuurlijk ook leuk.
En dat derde deel moet eigenlijk inderdaad een beetje wat... En jij mag, zo jij mag droog ook, en ja, afstandelijk mogelijk. Ontzettend droog. Ja. Ja. En een enorme, ja, ik zal geen woorden, ik zal er geen niets bij verzinnen, maar ik heb het wel in mijn hoofd. En jij mag in die glissandi, die dingen mag je meer glissandi maken. Dus dat soort dingen. Oh ja. Mag je wel veel meer smokkelen en smeren. Ja. Echt wel smeren hoor, wat mij betreft. Ja, oké. Je hoeft niet al die noten allemaal zo keurig, Ja. denk ik. In het laatste deel, hè, bedoel je? Ja. En zelfs misschien bij... Ja, precies, ja, dat soort dingen. Een beetje janken. Ja, precies. Een beetje zo achter. Dat is mooi, ja. Ja, het derde deel. Dus heel droog, ja. Ja, dus een beetje, ja, Webern-achtig. Ja, dat soort... Misschien moet ik de dynamiek ook wel eigenlijk wel wat minder... Ja, dat is goed, ja. Ja. En het tweede deel, wat vond je daarvan? Ja, dat moet ontzettend dromerig. Het zachter als je denkt na, hè. Het moet heel erg mijmerend en ja, dromerig, weet ik veel. Ja, hier, dit plekje doe ik heel zielig en mooi. Ja, er moet er een beetje van afdruipen, hè. Dat is zo langs van de piano af. Ierland. Ja, Ierland. Ja. Mistig. Mistig, ja. Fjord. De overkant niet kan zien. Associaties, ja, daar ben ik gek van. Gerard en Helene speelden het concert op de avond in het Bimhuis. De hele repetitie, zowel als het concert, staan op de site onder Music en dan Compositions Without WBK. 1995 een fragment uit een interview van Isra Meijer, beroemd en berucht, maar sowieso een meester als interviewer, die helaas in datzelfde jaar overleed. Hoe vaak speelt u nou per jaar met uw band? Het collectief speelt over de 100 concerten per jaar. Dus dat zijn 100 dagen weg? Nou ja, meer. 200 vaak. dagen weg? Nou nee, zo moet je het niet zien. We moeten vaak reizen naar Italië of naar Frankrijk of naar andere prachtige landen in Europa. Dus dan ben je vaak dagen onderweg voordat je je eerste concert geeft. Nou goed, ja. Ik zeg neem een gemiddelde van 200 dagen ben je voor die 100 concerten weg. Dan heeft u nog ongeveer 150 dagen over. En in die 150 dagen componeert u kleine stukken, grote stukken, songs, veel muziek. Ik heb u gevraagd om een lijstje te maken van wat u dit jaar bijvoorbeeld gecomponeerd heeft. Ja. Nou, lees het maar even voor alle mensen thuis. Ja, god. Ik bedoel, niet ja, god, gewoon voorlezen. Arrangeerde ik het pianoconcert van George Gershwin in F. Dat duurt een half uur voor het Metropoolorkest. En dat moet u allemaal uitschrijven, die nootjes? Al die noten schrijven. Het is een partituur van 160 pagina's. Dat is echt een bloedwerk. Fijn. Ik schreef ondertussen nog een hobo-concert voor Han de Vries. Is het met je gelukt? Ja, ik heb het gehoord. Dat heb je misschien wel gehoord. Ja, in Stad Schouwburg. Toch? Toen heb ik iets voor Radio Bremen gemaakt. Hoe lang? Daarna, dat was ongeveer een kwartiertje. Dus dat is ook hoeveel pagina's? In de 50, denk ik. Dus een minuut muziek, dat doet een componist ongeveer toch een dag over ongeveer? Nee, dat is heel wisselend. Ja. Dat hangt er vanaf hoe snel je tempo neemt. Dus als je het heel snel neemt, dan schiet het niet op. En als je een adagio neemt, dan kun je het behoorlijk uitsmeren natuurlijk. Daarna schreef ik een compositie getiteld De Waakvlam. Voor klaversymbal solo en het Xenakis ensemble. Dus Elisabeth Sjornatska heeft dat gespeeld. Dus een stuk van 20 minuten. 20 minuten. Ook een fikse dinges. Toen was ik een maand op tournee in Amerika. Ik arrangeerde daarna het stuk Sense Maya van Silvestre Revueltas. Ik maakte een half uur muziek voor, ik denk 10 orkesten in de stad Münster. Want die bestonden 1200 jaar in september dit jaar. Ik heb een half uur muziek geschreven voor amateurensembles, harmonie, orkesten, koren, de hele rattenplan. Dus er stonden op goed moment zo'n 500-600 mensen op een plein. En die deden allerlei stukken muziek voor mij. En ook gezamenlijk hebben we nog een stuk uitgevoerd. Heb ik een stuk voor Greetje Bijma geschreven van de zomer. Omdat we een concerttourneetje hadden in Frankrijk. En ze vroeg mij, wil je een stuk maken voor de gelegenheid? Waarom niet? Dat zegt u dan ook? Ja, waarom niet? Waarom niet? Je zit er toch voor, hè? Je hebt er voor je wordt gekozen. wakker. Je moet wat als jongen. Iets doen, ja, precies. Nou, toen hebben we deze kant op dames nog weer opnieuw gedaan. Nog wat nootjes erbij geschreven. Nog iets veranderd hier en daar. Beetje opgepoetst. Toen heb ik geschreven nog de toneelmuziek voor Kees de Jonge. Ja.
En, dat is toch een avondvullend stuk ook weer dat erbij. Dat is een avondvullend stuk, ja, inderdaad. Ja. Nou, en in de tussentijd heb ik nog al mijn bezonjes natuurlijk met mijn grammofoonplatenmaatschappij BV Haast. En noem maar op. Nee, dat kan me niet schelen, maar dat schrijven alleen nou, als... wel. Maar wacht even, ja. Dat, dat schrijven alleen al, dat zou voor een beetje... Het zou veel meer kunnen zijn als ik niet zo vaak zou moeten optreden. Ja, dat wou ik precies. Ja. Het Dus is matig voor, eigenlijk. Was je voor. Het is matig. Het valt soms mee, soms nee, maar tegen. Nou zonder grap, vind je dit te weinig? Ja, het is te weinig, ja. Het zou veel meer kunnen zijn. Hapsap. Dit fragment staat op de site met een repetitie en een interview over Hapsap. In het hoofdmenu klik je Music, dan Willem Breuker Collectief en dan zoek je 2000 Hapsap. Als laatste op de avond koos ik dit fragment, een stuk van Irving King, in een arrangement van Willem en met een solo die mij lief is.
Dit waren de fragmenten van www.willembreuker.com. De bedoeling is een tijdsbeeld te creëren. Zo zijn er naast de documentaires en concerten ook interviews over Willems muziek met Vera Betts en Reimbert de Leeuw. Er is een film over het ontstaan van de ensemblecultuur, specifiek voor Nederland, Domein van de Vrijheid.
En zelfs een lijst met allerhande prijzen die Willem toebedeeld kreeg. Daar was Willem altijd nuchter over, maar ik ben wel trots op de Ehrenurkunde der Deutschen Schallplattenindustrie. In 2005 toegekend aan Willem als eerste Nederlander. Pierre Boulez, Frank Zappa, Alfred Brendel en B.B. King gingen hem voor. Dit was een verslag uit het Bimhuis, een vrolijke herdenking van Willem en zijn medemuzikanten, of wellicht een kennismaking.